Half uurtje tips en tricks in milestones. Ik ga wat dingen laten zien voor de urenschrijvers. Wat tips voor facturatie. Over de inrichting, dus eigenlijk applicatiebeheerkant en wat controletegels, 2 voorbeelden. Nou, laten we maar beginnen. Onze grootste groep gebruikers natuurlijk de urenschrijvers. Ik zit hier in het ureninvoerscherm van Fons. En Fons die doet best wel wat diverse werkzaamheden in de week. En nou ja, hoe makkelijker het we maken voor die urenschrijver, des te groter is de kans dat hij netjes zijn uren invoert. En daar hebben we ook over nagedacht met onze features, met onze functionaliteiten. Dus ten eerste bijvoorbeeld al het overzicht krijgen over zoveel verschillende entries. Rechtsbovenin hebben we een tandwielicoontje met paginavoorkeuren. En daar hebben we een aantal keuzes. En we merken dat veel gebruikers het zichzelf de tijd niet gunnen om uit te zoeken wat precies al die knoppen betekenen. Dat snap ik ook wel goed. Ik bedoel, dat is dan dat is weer zo'n dingetje wat erbij komt. Maar een hele nuttige is bijvoorbeeld groeperen op klanten en projecten. Als ik die aanzet, dan krijg ik in plaats van iedere individuele regel, krijg ik alle werkzaamheden van één klant en project bij elkaar te staan. En dan kan ik sneller zien, ik zie de klanten nu ook op alfabetische volgorde, kan ik sneller zien waar ik aan gewerkt heb. En als ik dan nog een keer werk voor die klant doe, bijvoorbeeld voor hallo en tot ziens, kan ik die regel uitklappen en daar makkelijk nog iets aan toevoegen. Een andere optie die het overzichtelijk maakt, is om bepaalde kolommen juist uit te zetten. Dus in dit geval staat weekend staan, bedrijven staat aan, begin- en eindtijd staat aan. Nou, veel mensen werken niet per se in het weekend. Aantal van onze cliënten hebben ook maar 1 bedrijf. Als je met meerdere bedrijven werkt, dan is dat natuurlijk wel noodzakelijk zelfs. En begin- en eindtijden wordt ook bijna niet gebruikt. Dat kun je allemaal uitzetten en dan creëer je meer ruimte op je scherm. Datzelfde geldt dan ook weer bijvoorbeeld als ik de hele week al met van alles en nog wat bezig ben geweest en het is inmiddels vrijdag. Dan kan ik op vrijdag klikken. Dus ik ga met mijn muis nu naar de vrijdag toe. En dan krijg ik alleen de entries van vrijdag te zien. Nou ja, dat is dus al een stuk overzichtelijker dan dat eerste scherm waar ik mee ben begonnen, waar je gewoon rij na rij na rij zag. En dit soort tips zijn handig om te delen met de urenschrijvers, zodat ze gewoon sneller zien waar ze naar kijken. En de kans dus ook groter is dat ze het prettig vinden om een uur in te voeren. Een andere instelling waar ik vaak vragen over krijg, en die is relatief nieuw, is voorvullen met de laatst gebruikte waarde. Die staat standaard op ja. Dus als ik iets invoer, bijvoorbeeld op klant Beverwijk, administratie 2020, test, half uurtje, dan blijft dat staan. Nou, dat kan handig zijn als je veel, ja, als je het handig vindt omdat je bepaalde omschrijvingen vaker gebruikt. Maar als je zegt, ik wil eigenlijk gewoon iedere keer opnieuw beginnen, dan ga je dus weer terug naar je paginavolkeuren, zet je dat voorvullen uit. En dan blijft iedere keer na iedere entry worden die velden leeggemaakt, zodat je niet geconfronteerd wordt met die laatste ingevulde waarde. Dat is persoonlijk natuurlijk, maar feedback leert dat veel mensen dat wel nuttig vinden. Een andere nieuwe feature is de kleurindicator. Dus dat is deze, daar hebben we 3 opties in. Standaard was dat de status. De status geeft aan of de regel ingediend is, blauw, goedgekeurd groen of paars gefactureerd. Maar daar hebben we nu ook productiviteit en artikelgroep aan toegevoegd. Dus ik ga even terug. Ik heb hem op artikelgroep staan. Dat betekent dat de applicatiebeheerder van de Kix-Milestones omgeving via organisatie naar artikelgroepen gaat. En daar dan per artikelgroep een kleurtje aan mee kan geven. Dus in dit geval heb ik ervoor gekozen om alle declarabele uren blauw te maken. De afwezige uren groen en de interne uren paars. Zodat ik snel kan zien in mijn uren invoerscherm hoe die verdeling is. Als ik dan mijn muis op de week houd, dan zie ik daar ook nog eens de aantallen bij.
per artikel. Dus ik kan zien dat ik deze week 4 uur verlof heb opgenomen. Dat is maar een klein deel van de week. En ik zie dat ook aan die kleurenbalk hier linksbovenin. Nou, datzelfde geldt dan voor productiviteit. Dat was de andere optie. En daar hebben wij de kleuren dan zelf gekozen. Maar met de artikelgroep heb je dus eigenlijk nog meer flexibiliteit. Want dan kan je zelf aangeven hoe je die verdeling wil doen. Die verdeling geldt dan uiteraard wel voor iedere urenschrijver. Dus dat kies je voor je eigen Kix omgeving en die geldt dan voor alle urenschrijvers. Een andere nuttige in dit scherm, ook weer om niet overzicht maar inzicht, is vakantiesaldo. Dus bij de medewerker bovenin, ik zit hier ingelogd als fonds, als ik daar mijn muis op stil houd, dan kan ik zien wat ik aan vakantiesaldo had aan het begin van het jaar. Dus 160 uur, vakantieuren in 2021 160 uur. En die met tijd voor tijd werkt, wordt het ook apart inzichtelijk gemaakt. Maar kan dus ook heel snel zien wat ik aan vakantieuren over had. Wat daarvoor nodig is dat je bij de medewerker 2 instellingen eigenlijk. Is dat we bij de medewerker aangeven onderin de medewerkerkaart dat er een vakantiesaldo van toepassing is. En dat kan je dus ook al van tevoren aan het einde van het jaar. Als je de berekeningen voor het nieuwe jaar doet, kun je dat voor meerdere medewerkers in één keer inlezen. Dat gaat overigens ook met de import-export. Dus als ik alle medewerkers in één keer exporteer naar Excel, krijg ik een bestand waar ik dat ook in bulk in kan geven. En op basis van dit saldo wordt de berekening in de tooltip bij het urenschrijven getoond. Dus dat is de ene helft van de inrichting. En de andere helft is dat we op artikelen aangeven of iets een verlofartikel is of niet. Dus bij alle artikelen waarvan we graag willen dat die meegenomen worden in de berekening van het saldo, moeten we type afwezigheid aangeven. En dat type afwezigheid is of vakantie of tijd voor tijd. Ik krijg ook wel eens de vraag, wat doen die andere labels? Nou, die zijn meer ter informatie voor rapportagedoeleinden. Maar vakantie en tijd voor tijd zijn de enige 2 die meerekenen in het vakantiesaldo. En geen afwezigheid gebruik je natuurlijk voor al je declarabele artikelen. Als er iemand is die toevallig nog een ureninvoervraagje heeft. Nee. Voor de urenschrijver ook is het fijn om die persoon wat meer inzicht in zijn eigen uren te geven. Dus ik ben hier ingelogd als de medewerkerfonds. Ik heb dan de beschikking over 2 tegels, mijn ureninvoertegel en invoeruren en de onkosten. En als ik hierin zit, mits we die permissie geven, zal ik straks laten zien, dan kan ik altijd alleen maar mijn eigen uren zien. Dus als ik hier op de medewerkerfilter klik, dan zie ik hier alleen maar fonds. Dus ik kan ook niet per ongeluk iemand anders zijn uren zien. Dan ga ik even terug naar het administrator account en dat is eenvoudig te regelen door bij systeem, beveiliging, rollen, naar de medewerkerrol te gaan en dan bij de rechter aan te geven open productiepagina met eigen invoerproductie. Let op, dat is een andere dan als ik zoek op productie. Open productie met invoerproductie en dan maak ik hem even ietsje langer. Van alle medewerkers. Dus het zijn 2 aparte permissies, die wil je goed uit elkaar houden. Maar als we zeggen je mag je eigen invoerproductie zien, ga ik weer even terug naar fonds. Dan ziet fonds altijd dus alleen maar zijn eigen uren. En wat hier dan heel leuk aan is dat je die medewerker, mits je dat meegeeft, hoe werken die controls in deze schermen, dus diverse tegels kan laten maken die hem of haar inzicht geven in zijn eigen uren. Nou, een hele makkelijk is zeggen, ik heb heel veel kolommen. Ja, wat betekent nu eigenlijk alles? Maar je zou ook kunnen zeggen, nou, laat ik eens gewoon alles weghalen. Ik voeg dan alleen nog eventjes mezelf toe en het aantal uur. Dus heb ik een hele simpele tegel. Nog een periode meegeven.
al mijn uren. Nou ja, dan geeft het natuurlijk nog niet zo heel veel informatie, maar op die manier kan ik makkelijk iets opbouwen. Het is vaak logischer om leeg te beginnen en dan beetje bij beetje toe te voegen. Nou, wat mis ik nu? Ik zou een datum wel handig vinden. Ik zou het wel handig vinden om te zien of het überhaupt facturabele uren zijn. Wordt gefactureerd. Zet ik wordt gefactureerd op ja. Dit is alleen niet zo handig. Dat opnieuw in moet voeren. Dus dat is nog een mooie productsuggestie. Even kijken. Ik denk dat ik een klein bugje heb gevonden. Niet zo leuk tijdens een live demo. Dat is het risico van live demo. Excuses. Ik had te veel weggehaald. Maar het idee is dat als we die urenschrijver meegeven hoe je eenvoudig die kolommen weg kunt halen en daar dan overzichtelijke tegeltjes uit haalt. Dus bijvoorbeeld alleen maar de uren die ik gefactureerd heb. Of bijvoorbeeld alleen maar mijn vakantieuren. Vakantieuren, kan ik daar weer een aparte tegel van maken. Vakantieuren. Oké. Dan kan ik dus als medewerker zo mijn eigen dashboardje opbouwen. En ja, goed overzicht krijgen in de verschillende blokken die ik schrijf. En dan kun je zeggen, nou, ik heb handige medewerkers als ik ze leer hoe ze om kunnen gaan met dat scherm. Dus met het toevoegen en verwijderen van kolommen, maar ook door het toevoegen van de groepering, dan komen ze daar wel uit. Aan de andere kant zijn er mensen die zeggen van ja, dat vinden onze mensen eigenlijk helemaal niet leuk om zelf te doen. Of ik wil dat juist afdwingen. Dan kan ik dat dus ook vanuit de administratorrol al pushen naar iedereen. Dus ik heb hier bijvoorbeeld de tegel interne klant. Dan ga ik weer even terug naar systeem rollen. Dan zeg ik medewerkerrol openen. Weergave. Nou, ik kan hier dus weergaven toevoegen die onder mijn account bestaan. Ik klik op dat icoontje. Ik zeg, geef mij de weergave interne klant. Dus die heb ik al helemaal gecustomized naar de wensen waarvan ik denk dat ze nuttig zijn. Ik doe dan rechtermuisknop inzetten of ik klik hierboven op het raketje. Oké. En als ik dan terug ga naar fonds, dan staat die tegel er netjes met alle features zo bij. Dus je kunt het ook afdwingen vanuit de organisatie. Of afdwingen, dat is wat sterk woord. Maar van tevoren al klaarzetten en dan aan iedereen, bij iedereen toevoegen. Oké, dat was het urendeel. Al wat tips ten aanzien van de facturatie. Als ik in een factuurvoorstel zit, de meeste layouts zijn zo gebouwd dat ik klap nu de factuurkop open. Dus de factuurkop openklappen, dat hoeft niet per se alleen op dat pijltje. Dat kan overal op de grijze balk. Dan heb ik hier de optie voor factuurtekst. En factuurtekst geeft je een stukje flexibiliteit op de kop van de factuur. En wat handig is dat sommige van die velden, en dat wordt aangegeven met streepjes rechts onderin, die kun je dus groter of kleiner maken, zodat het wat makkelijker is om tekst toe te voegen. En vooral bij de factuurtekst is dat handig omdat die tekst over de hele factuur gaat. Een andere optie die in die factuurkop zit, is de bijlagen toevoegen. Dus ik kan een preview van de factuur opvragen. Dan krijg ik dus mijn voorblad en mijn specificatie. Ik zal hem heel eventjes, dus ik heb hier voorblad, specificatie. Maar het kan ook zijn dat ik een nota van derde toe wil voegen. En daar hebben we hier de knop bijlagen voor gemaakt met de upload button. Als ik naar die upload button ga, ik ga even naar mijn bureaublad. Dan zie ik hier een PDF staan.
Als ik op die PDF klik, even opslaan en ik vraag dan de preview op, dan heeft hij dus een nieuwe PDF gemaakt met het oorspronkelijke voorblad, de specificatie, maar ook met die bijlagen, dus die PDF die ik al eerder had klaargezet. Dus zo kun je heel eenvoudig extra informatie aan die factuur toevoegen. Een optie op, ik klap de kop weer even dicht. Een optie op regelniveau, die veel mensen niet kennen, dat is het verdisconteren. Stel ik heb meerdere regels en deze factuur die heeft 2 factuurregels met een totaalbedrag van €375. Het werk is afgerond en ik weet dat we nog ruimte hebben binnen het budget. Ik wil daar even snel €500 van maken. Dan kan ik dus die regel selecteren. Klik ik rechtermuis op openen. Rechtermuis op nieuw, bijboeking, afboeking. En dan heb ik hieronder 2 tabbladen. Hij staat standaard op gefactureerd. Maar als ik op totale klik, dan krijg ik te zien van nou, ik heb de waarde van 1 factuurregel van de hele selectie of van de hele factuur. In dit geval is de selectie gelijk aan de hele factuur, want het zijn 2 regels. En dan kan ik zeggen, ik wil daar voor de hele factuur in één keer €500 van maken. En als ik dat doe, dan maakt hij zelf een regel voor het verschil aan. Dus dat is een handige manier om snel de factuur op het juiste bedrag te krijgen. Als je met een specificatie werkt, dan krijg je hier wel een aparte regel van. Dus het is even afhankelijk van hoe je layout is opgesteld, hoe je dat het beste kan inzetten. Nog een andere tip in de factuur is het log bovenin. Er zit hier een klein icoontje log. En dan kan ik zien, nou, oorspronkelijk is door Tessa de factuur op 19 augustus om 12:35 aangemaakt. Hij is een keertje goedgekeurd. Ze heeft hem ook weer teruggedraaid. Vervolgens is hij een aantal keren gewijzigd. Dus ik heb hier een volledig overzicht van wie er aan die factuur heeft gezeten. Dat kan ook nog wel eens handig zijn, nou ja, als je wil weten wie wat precies gedaan heeft. Hier zouden we eventueel ook maatwerkrapportage op kunnen maken als dat handig is, als je dat voor meerdere facturen tegelijkertijd zou willen zien. Ja, dat waren de facturatietips. Dan gaan we door naar het applicatiebeheer. Dan ga ik even naar de projecten toe. Ik heb hier van een specifieke klant een aantal projecten staan. En een optie die nog weinig gebruikt wordt, is dat je via de rechtermuisknop ook snel kunt navigeren naar een aantal andere schermen. Dus wat ik kan doen, is ik kan het project openklikken en dan naar het tabblad facturatieafspraken gaan. Dus dan zit ik in de structuur, want het project is natuurlijk een schilletje en de facturatieafspraken is waar alle belangrijke instellingen zitten. Maar ik kan ook rechtstreeks naar die facturatieafspraken gaan. In dit geval is het er eentje, dan heb ik hier het totale overzicht. Maar datzelfde geldt bijvoorbeeld voor productie. Dus dit is een hele nuttige, want als ik dan naar financiële administratie 2021 ga en ik klik op rechtermuisknop productie, dan zit ik in één keer eigenlijk in het productiescherm van dit project. Dus ik kan datzelfde bereiken door via het menu naar productie te gaan en daar dan op het op het project te filteren. Maar als ik vanuit het project ga, heb ik ook het totaaloverzicht. En ik heb nu de kolommen zo gecustomized dat ik ja, naar ik vind relevante informatie zie. Dus type, alleen uren, de relatienaam, projectnaam, welke medewerker dat is geweest, op welke datum de uren zijn geschreven. Misschien nog even een sorteringje toevoegen. Zo, van boven naar beneden. Welk artikel, welke omschrijving daarbij gebruikt is en het aantal uur. Hier geldt ook weer die kleurtjes blauw, paars geven aan 3 regels zijn ingediend, 2 zijn er al gefactureerd. En hij pakt automatisch de periode die daar relevant bij is. Dus dat je altijd de totale productie ziet van dat project. En hier geldt ook weer, als ik meerdere regels selecteer, kan ik met het i-icoontje het totaalbedrag zien. Dus dat hoef ik niet met de hand uit te rekenen. Oké, ik sluit de pop-up. Ik zag een vraag voorbij komen. Onze medewerkers maken zelf ook facturen en daardoor moeten ze op bepaalde projecten uren van anderen inzien.
Nou, moet ik even een seconde over nadenken. Maar misschien wil die persoon straks heel eventjes blijven hangen anders. Dat we dat 5 minuten even samen doornemen. Even kijken hoor. Een andere nog niet zo of een relatief nieuwe feature is het kopiëren van projecten. Het mooiste is dat natuurlijk om te doen vanuit je basisklant of je template klant. Maar in dit geval even als voorbeeld laat ik het zien vanuit deze normale klant. Dus de rechtermuisknop project kopiëren. Dat kan natuurlijk ook gewoon met de import-export, maar dat is weer een aantal handelingen extra. Ik krijg nu een pop-up waarbij ik aan kan geven dat het een kopie is. Dus die tekst haal ik even weg. Ik maak van 2021 2022. Het fijn is nu ook dat we de pop-ups kunnen verplaatsen. Dat was een hele poos niet zo. Tot mijn persoonlijke grote ergernis. Ik ben ontzettend blij en trots op deze feature. Want nu kan ik eventjes mijn pop-up onder het projectnummer houden van het project wat ik kopieer. 008.f.2022. Klant en projectmanager van het project dat ik gekozen heb staat al ingevuld, evenals de startdatum. Zet ik even 2022. Klant terugzetten. Hij staat standaard op nee. Dus dat betekent als ik hem op ja zet, dan dwingt hij af dat ik deze klant pak, ook op alle onderliggende facturatieafspraken. Op papier zou het zo kunnen zijn dat je facturatieafspraak een andere klant is dan je project. Dus als ik hem op nee laat staan, volgt hij bij het kopiëren het oorspronkelijke project. Dus stel je had op dat oorspronkelijke project klant A op het project klant B op de facturatieafspraak, dan gaat hij dat ook daadwerkelijk mee kopiëren. Wil je dat risico niet lopen, dan zet je hem op ja. Want dan pakt hij zowel voor het project als de facturatieafspraak de klant, die hier in beeld ziet. Nou, inactieve facturatieafspraken, die willen we eigenlijk nooit mee kopiëren, dus die slaan we over. Oké, en dan heeft hij even snel het nieuwe project aangemaakt. Ja, hij opent hem ook meteen, maar ik ga er nu verder niets aan aanpassen. Diezelfde optie voor het kopiëren, die geldt ook op de facturatieafspraak. Dus als ik naar de facturatieafspraak toe ga, dan heb ik hier ook de optie om eenvoudig één afspraak te kopiëren. Geef ik weer aan, gaat het voor op hetzelfde project als waar ik nu de facturatieafspraak van gekozen heb. Wil ik diezelfde klant, wil ik diezelfde debiteur. Kies oké. Dan opent het me ook meteen. Het is wel handig als ik daar een andere naam aan meegeef. Dus de import-export functie blijft, want die is natuurlijk handig om in bulk aan te maken. De handmatige functie blijft natuurlijk ook, zowel voor project- en facturatieafspraak, maar dat is heel veel klikwerk. En dan ben je niet gegarandeerd dat al die instellingen goed staan. Maar het zit in ieder geval ook in een copy-functie als het om individuele of een aantal losse projecten of facturatieafspraken gaat. Een andere hele nuttig is, omdat op de facturatieafspraak het superbelangrijk is dat we voor wie gaat het werk doen, welk team, wat gaan we doen, welke artikelen en eventueel ook welke onkostenartikelen. Dat zijn superbelangrijke instellingen, want die bepalen dat alles op de juiste manier dicht staat en dat niet alles open staat. Die hebben we ook als kolommen toegevoegd, die instellingen, in het facturatieafsprakenscherm. Dus je hebt een kolom uurartikelen, onkostenartikelen en teams. En daarmee kun je eigenlijk al heel snel uitfilteren of iets niet goed staat. Want op papier is er altijd bij salarisstroken staat in de kolom uurartikelen geselecteerd. Dus dat betekent dat er een selectie van toepassing is en niet dat alles open staat. Dus eigenlijk is dit een nette vorm. Ik heb specifieke uurartikelen gekoppeld, ik heb specifieke onkostenartikelen en ik heb een team op maat. Dus met andere woorden, een groep medewerkers, hetzij op competentie of echt op team of op afdeling, maar een specifieke groep. En dit is eigenlijk de situatie die het minst goed werkt als ik alles openzet, alle uurartikelen, alle onkostenartikelen, alle medewerkers. Even ter herhaling, want als ik hier alle uurartikelen zie, zie ik ook interne artikelen. Alle medewerkers betekent dat medewerkers die nooit in de jaarrekening werken, ook dit project zien. Dus dit is de meest wenselijke situatie. Dit is de minst wenselijke situatie, maar je kunt het in ieder geval nu goed uit dat scherm uitfilteren.
Dan tot slot nog 2 controletegels. We krijgen de vraag regelmatig, dus ik besteed er toch even aandacht aan. Ik ga weer naar mijn facturenscherm. En ik heb dat hier voorgesorteerd op de status van de factuur, datum, nummer, welke klant en het factuurbedrag. En daar heb ik 2 kolommen aan toegevoegd, status synchronisatie en reden mislukken verwerking. Nou, het doel van deze controletegel is ervoor zorgen dat facturen waarvan de financiële boeking niet naar de financiële administratie is gegaan, dat ik die snel inzichtelijk heb. Dus ik kijk naar facturen waarvan de status verwerkt is, anders is het niet van toepassing. En ik kijk bij statussynchronisatie alleen maar naar de fouten of waarbij de status onbekend is. Fout, er gaat technisch iets mis, onbekend, hij is nog helemaal niet gesynchroniseerd. Klik ik op toepassen, maak ik een tegel van, die noem ik ook facturen niet verwerkt in financiële administratie. Geef een telling mee, die telling is wel even heel nuttig. En als ik dan nu terug ga naar de startpagina, dan zie ik dat ik nog 2 facturen heb waar nog iets mee moet gebeuren. En als ik dan daarop klik en ik klik op de foutmelding, in dit geval onbekend, dan krijg ik hier ook een regel te zien met waarom het niet gelukt is om die boeking aan te maken. Vaak is het zo dat de klant dan niet bestaat of de btw-code niet, of dat er iets anders is wat niet bekend is in die administratie en wat we wel nodig hebben om de boeking aan te maken. Diezelfde controletegel zou je ook kunnen maken voor niet verstuurde facturen. Dus laat het systeem jou helpen om je te herinneren aan mutaties die niet goed zijn gegaan. Ga ik weer even de kolommen aanpassen. Ik haal deze 2 weg. Die heb ik voor dat andere doel niet nodig. En dan kijk ik naar resultaat verzending, stuur naar adres, verzendstatus. En verzendwijze. Ja. Maak ze even ietsje smaller. Collega's worden er gek van, maar ik besteed er ook altijd even tijd aan om die kolommen goed te customizen. Dan iedere keer als ik dit tegeltje gebruik, heb ik daar plezier van. Alle klanten waarbij de factuur per mail wordt verzonden, waarbij de verzendstatus niet verstuurd, versturen mislukt is. Dus verstuurd mag uit. En ook hier kan ik dan weer een tegeltje van maken. Uiteraard geldt dit ook weer alleen voor verwerkte facturen. Facturen niet verzonden aan cliënt. Inclusief telling. Oké. Nou, dit is wel een heel opvallend kleurtje. Hoeft niet per se zo. Maar facturen niet verzonden aan cliënt. Eentje, ik heb er hier een, daar moet ik iets mee. En bij resultaatverzending. Ik heb nu niet verstuurd, dus dan is er resultaatverzending. Maar bij versturen mislukt, geldt net als met verwerken mislukt, dat er hier netjes een foutmelding op staat waar je op kan klikken om te zien wat er mis is gegaan. Er zijn nog veel meer controletegels mogelijk. Dus waarbij het systeem jou helpt herinneren door een tegel aan te maken op je dashboard van is er iets wat gewoon belangrijk is of heel onhandig als dat maandenlang aan het zicht onttrokken is. Zijn er nog ongefactureerde termijnen? Zijn projecten, zijn er relaties zonder relatiemanager? Nou, je kan het zo gek niet verzinnen. Je kunt daar natuurlijk legio toepassingen voor verzinnen. Maar ja, dat dashboard is op die manier bedoeld. En wat dan de laatste tip daarbij is, geef dat kleurtjes mee, zodat al je controletegels een bepaalde kleur hebben en je mutatietegels weer een ander kleurtje. Zodat die kleur eigenlijk ook een functie heeft op je dashboard. Nou, volgens mij ben ik precies op 30 seconden na binnen de tijd gebleven. Ik hoop dat er wat nuttige tips bij zaten. Als jullie alles al wisten, gefeliciteerd, dan zijn jullie nu officieel gevorderde Kiks Milestones gebruikers. Zijn jullie door het examen heen gekomen? Nee hoor. Bedankt voor jullie tijd. En deze video wordt later nog een keertje gepost om terug te kunnen kijken of met collega's te delen. Veerle, misschien als jij heel even zou willen blijven hangen. En ja, bedankt allemaal.